heb van het andere kant. Ja, dat is niet zo. Die weg, dat wordt niet lekker. Maar jullie wel, dus als je die potjes gebruikt hebt, die dingen, de even in de vaatwasser zetten, was je die niet uit, het water wat uitspoelen, want anders heb je allemaal, en dan kun je ook de deksels weggooien. En bij de T1000 staat er voor tegen waar je papier op kunt weggooien. Wat kun je ook nog weggooien? Glas. Maar wacht maar eens even, wanneer gaat die vieze, smerige dingen dan bij jullie in de straat weg? Ja, Goeie vraag. Want dat is toch maar een geweldige band iedere keer, hè? Ja, dan komen we op de voet aan. ja, beter de vuilnisbak is het nou. Ja, die komt in, dat is helemaal nagelopen. Maar dat kan niet mensen die geen tuin hebben. Nee, Ja, maar dat zijn al meer mensen. Nou, die tuin voor mijn ouders is ook niks. Toen ik, mijn ouders waren op woensdag en normaal kwamen ze op dinsdag altijd. Volgens mij komen ze niet elke week. Ze komen één keer in de maand of zo. Nee, dat kan niet. Eén keer in de Daarvoor kwamen ze iedere dinsdag.